Dit is een grammaticale bespreking van tekst 2e, Socrates drinkt het gif. Deel 1, regel 1 tot en met 8. Kai hokriton akousas enuise toi pai di plesion hestoti. In deze zin vind je maar één persoonsvorm, enuise. Dat betekent hij wenkte. Het is de aoristus actief indicatief van nuio. Het onderwerp staat in de nominativus en dat moet dus zijn hokriton. Krito wenkte. En wie hij wenkte staat in de dativus, toi paidi. De slaaf. Nu houden we nog een paar woorden over en je aanknopingspunt bij het verdere vertalen zijn natuurlijk de participia. Dat zijn er twee, we hebben akousas en hestoti. Akousas is een participium van de aoristus, dat zie je aan sa, en het is nominatief enkelvoud mannelijk. Zegt dus iets van het onderwerp, dat was krito. Nadat hij gehoord had. En dan moet je wel een leidend voorwerp aanvullen, anders klinkt het in het Nederlands zo raar, nadat hij dit gehoord had. En nadat Krito dit gehoord had, wenkte hij de slaaf, plesion hestoti. Hestoti is een participium van het perfectum, van histamai. Histamai betekent gaan staan, en het perfectum geeft een resultaat aan, dus stond, terwijl hij stond. De slaaf, die stond plesion, dichtbij. Dus de hele zin. En Krito wenkte nadat hij dit gehoord had, de slaaf die dichtbij stond. Kai hopais ex elton, kai sugnon gronon diatripsas, herken agon ton melonta docent to pharmacon, en culici feronta tetrimenon. In deze lange zin hebben we maar één persoonsvorm, en dat is herken, imperfectum van herco, komen. Het onderwerp staat in het nominativus en is hopais. Dat is de slaaf. Dat is dus weer diezelfde slaaf die dichtbij stond. En de slaaf kwam. Je aanknopingspunt voor het verdere vertalen zijn natuurlijk weer de participia. Daar hebben we er heel wat van in deze zin. Ex elton, diatripsas, agon, melonta, feronta en tetrimenon. En nou moeten we goed kijken wat hoort nou precies waarbij. Dus hoe zit het hier met de congruentie? Ex elton, diatripsas en agon, die drie participia, die horen bij hopais. Ze staan namelijk allemaal in de nominativus mannelijk enkelvoud. Dus dat congrueert alle drie met hopais. Bij melonta heb je een aantekening staan. Dat gaat over de persoon die het gif zal geven. Dat zou een dienaar kunnen zijn, iemand die in overheidsdienst is, om bij executies te assisteren. Dat is een accusativus, mannelijk enkelvoud, melonta. En ook feronta, het volgende participium, is een accusatief, mannelijk enkelvoud. Dat gaat dus over diezelfde persoon. En dan tetrimenon, het laatste participium, dat hoort bij to pharmakon. Dat is een accusativus, onzijdig, enkelvoud. We beginnen gewoon met de eerste drie participia. Dus ex elton, diatripsas en ago. Ex elton is het participium van de aoristus van ex ergomai. Ergomai heeft een thematische aoristus, elton. En het participium is dan elton. Ex ergomai betekent naar buiten gaan. Dus er staat, en de slaaf kwam nadat hij naar buiten was gegaan, kai sugnon gronon diatripsas, en geruime tijd had doorgebracht. En dan krijgen we het volgende participium, agon, terwijl hij bracht. Nou kun je het participium van vero en van ago op twee manieren vertalen. Ofwel, je kiest een vrij letterlijke vertaling, dus met een bijzin, terwijl hij bracht, of terwijl hij met zich meenam. Maar je kunt er ook voor kiezen om met het voorzetsel met te vertalen. Dus dan krijg je, hij kwam met ton melonta dozijn to pharmakon. Dat staat in de aantekeningen, degene die het gif zou geven. Of de man die het gif zou geven. Het is per slot van rekening een mannelijk participium,
Melonta, dus we weten dat het om een man gaat. En Kyliki Veronta. Veronta hoort bij dezelfde persoon als waarbij Melonta hoort. En hiervoor geldt, net als bij Agon, dat je kunt kiezen of je vertaalt terwijl die bracht, of je vertaalt met het voorzetsel met. Eerst maar even met de letterlijke vertaling, terwijl die het bracht, namelijk het gif bracht, en Kyliki in een drinkschaal, tetrimenon, stuk gevreven of fijn gevreven. De hele zin wordt dan, en de slaaf kwam nadat hij naar buiten was gegaan en geruime tijd had doorgebracht met degene die het gif zou geven, terwijl die dat meebracht in een drinkschaal, terwijl die dat stuk gevreven meebracht in een drinkschaal. Idon de Hosocrates ton anthropon, eien efe, obeltiste, sugar tuton epistemon, tigre poiein. We hebben in deze zin twee persoonsvormen staan. Efe en gre. Efe staat buiten de directe reden en gre staat tussen de aanhalingstekens, dus in de directe reden. Dus we beginnen met efe. Efe betekent hij zei en het onderwerp van hij zei is Socrates. Dus Socrates zei. En wat zei hij? Eien, o Baptiste. Bij eien heb je een aantekening. Dat betekent zoiets als goed dan. O Baptiste, een vocativus. Het is een overtreffende trap van het woordje agathos. Agathos betekent goed. En Baptistos is beste. Goed dan, beste man. Sugar tuton epistemon ti gre poiein. Gre betekent het is nodig. Dus hier in de vraagzin, wat is nodig om te doen? En dat is natuurlijk hetzelfde als wat moet ik doen? En dan houden we nog sugar tuton epistemon over. Daar moet je bij aanvullen het woordje ei als persoonsvorm. Want jij bent in deze zaken expert. Want jij bent een kenner op dit gebied. De directe reden is dus in zijn geheel. Goed dan, beste man. Want jij bent een kenner op dit gebied, wat moet ik doen? Nu houden we alleen nog in de hoofdzin een paar woorden over, namelijk idon ton anthropon. Idon is een participium van de aoristus van horao. Horao krijgt namelijk eidon in de aoristus. Dus idon betekent nadat hij gezien had, of toen hij zag. Toen hij wie zag, accusatief, ton anthropon. Dus idon ton anthropon, nadat hij die man gezien had, zei Socrates, goed dan, beste man, want jij bent een kenner in deze zaken. Wat moet ik doen? Uden allo efe epionta periionai, heos an su baros entois skelesi genetai, epeita katakeistai. In deze zin staan maar twee persoonsvormen, efe, buiten de directe reden, en genetai, in de directe reden. Dus we beginnen weer met efe. Hij zei, en wie die hij is, dat kunnen we natuurlijk wel opmaken uit de vorige zin, dat is natuurlijk die anthropos. Hij zei, niks anders, uden allo, epionta periienai, dan nadat je gedronken hebt, rond te gaan. Dus rond te lopen. Je kunt je nu afvragen waarom pionta nu in de accusativus staat. Nou, je moet hier natuurlijk aanvullen gre se poiein. Socrates vroeg
wat moet ik doen? Die grepojijn, wat is nodig te doen? En het antwoord zou dan logischerwijs zijn, het is nodig voor jou om te doen. En dan wat te doen, niks anders te doen, uden allo, dan, pionta periinai, nadat je gedronken hebt, rondlopen. Maar we hebben hier dus te maken met een ellips. De woorden se grepojijn zijn weggelaten, maar dat se nog steeds wel hier invloed heeft, dat kun je zien aan pionta. Want net zoals C in de accusativus zou hebben gestaan, zo staat ook pionta in de accusativus. Omdat pionta nou eenmaal hoort bij dat verzwegen C. Niks anders dan nadat jij gedronken hebt rond te lopen. Heios an subaros en tois skelesi genetai. Genetai is een conjunctivus, dat zie je aan de verlengde bindvokaal. En het is een conjunctivus in de bijzin. Dat zie je aan het voegwoord heos, totdat. En het is ook nog een conjunctivus met an. Een conjunctief in de bijzin met an is meestal futuralis. Totdat zal worden. Totdat wat zal worden? Nominativus baros. To baros is een onzijdig woord op os. Betekent zwaarte of een zwaar gevoel. Totdat er een zwaar gevoel zal komen, entois skelesi, in je benen. En het zijn jouw benen, want er staat nog soe bij. Totdat er een zwaar gevoel in jouw benen zal komen, epeita katakeistai. En vervolgens gaan liggen. Kaihutos auto. Poiesai. Hier staat een aantekening bij en zo zal het gif vanzelf zijn werk doen. Kaihama orexe ten kulika toi Socratai. Orexe is je persoonsvorm. Dat betekent uitstrekken of de hand uitstrekken of iets aangeven. Het is van orego en dan de aoristus. Je ziet ook het augment. De o van orego is een omega geworden en de gamma van orego, die is samen met een S, met de S van de aoristus, samengetrokken als het ware tot een xi. Hij gaf aan, betekent het. En het onderwerp is nog steeds die antropos die eerder genoemd was. En hij gaf aan, wat gaf hij aan? In de accusativus ten kulika, de drinkbeker of de drinkschaal. Aan wie gaf hij die meewerkend voorwerp dativus toi Socratai, aan Socrates? Houden we over kaihama en tegelijk. En tegelijk gaf hij de drinkschaal aan Socrates.